An Enchanted Evening with Marussia. Donderdag 20 september om 7:15 komt de Nederlands-Australische sopraan Marussia met een carrière uit een sprookjesboek naar Schouwburg Venray. Ze begon haar carrière toen ze op jonge leeftijd ontdekt werd door André Rieu. Inmiddels heeft ze ook een bloeiende solocarrière opgebouwd en in haar show brengt zij samen met een 10-koppig orkest de mooiste muziek. Op 8 september vindt in het Odapark het Kitsch Festival plaats. Een paar jaar terug hebben we met een aantal mensen Scheidende Grens georganiseerd op het Sint-Annepark. En daarna kwamen we op het idee, omdat we het zo leuk vonden, misschien kunnen we wel los van Scheidende Grens een festival gaan organiseren in Venray. En dan op het Odapark. Omdat het Odapark is een ontzettend inspirerende, mooie locatie. En daar zouden we toch wel heel graag dan ons festival willen gaan organiseren. En er zijn steeds meer mensen bijgekomen. Ik denk dat we nu met een stuk of 15 man zijn. En vorig jaar hebben we eigenlijk ons voor de eerste keer gepresenteerd op het Bierkraft Festival. En daar kon je zien wat we dadelijk hier, een voorproefje van wat we hier op 8 september gaan bieden, gaan laten zien aan Venray. Nou, we hebben een prachtig muziekprogramma op 3 verschillende stages. Eén van die stages, dat is hier in het theehuis. We hebben een main stage, dat is achter op het Odapark. Daar komen zeg maar de grotere bandjes. En we hebben nog ergens een secret stage. En het muziekprogramma dat is heel divers. We hebben indie pop, hip-hop, singer-songwriters en techno. Voor ieder wat wils. Maar het is niet alleen een muziekfestival. Het is echt nadrukkelijk een cultureel festival. Dus we zijn ook de samenwerking met het Odapark aangegaan om te kijken van hoe kunnen we kunst een plaats geven. Dus hier gaan we een workshop geven, een kunstworkshop. En er komt een kunstcollectief die gaan hier hun kunsten vertonen. En natuurlijk is een festival geen echt festival als je er niet lekker kunt eten en drinken. Het festival vindt aanstaande zaterdag plaats. Om 2 uur begint het, dus dan kun je het festivalterrein opkomen. En tickets zijn te verkrijgen online op www.kitschfestival.com/tickets. De betaal je €17,50, maar als je het online niet koopt, dan kun je natuurlijk ook op de kassa hier op het terrein voor €20 een kaartje bemachtigen. Dus kom van die bank af, kom gezellig genieten van de food, van de muziek en van de kunst hier op het Odapark. Dus kom gezellig hier naartoe, naar het Odapark, kom lekker kitschen. In het kader van Open Monumentendag organiseren Stichting Venray Monumentaal, Stichting Kruisen en Kapellen in de gemeente Venray en het Limburgs Geschied- en Oudheidkundig Genootschap Kring Venray de tentoonstelling Onverwachte Ontmoetingen, Europese accenten in Venrays erfgoed. Het Venrays Museum stelt haar collectie van oorspronkelijke heiligenbeelden afkomstig uit diverse Venrayse kapelletjes tentoon. De Stichting Kruisen en Kapellen zoomt in op het fenomeen Buidelboek. De Comedyparade is een avond stand-up in zijn puurste vorm, een master of ceremonies en de beste stand-uppers van de Nederlandse en Vlaamse bodem. Hilarisch, messcherp, gorddroog, inventief, vreemd, een muzikale twist en altijd grappig. Dat is waar stand-up om draait, de grap. Deze voorstelling valt in de serie van de dinsdag, woensdag en donderdagborrel bij proeflokaal Goesting. En voor maar slechts €7 krijg je er een speciaal bierarrangement bij. Donderdag 27 september om 8 uur in Schouwburg Venray, de Comedyparade. In het weekend van 15 en 16 september toveren we het Henseniusplein om tot een heus bierfestival. Het gaat hier draaien om ontdekken, beleven en genieten. Ook de kernwaardes van proeflokaal Goesting. Met 20 brouwerijen hier op het plein zetten we een hele mooie editie neer van het tweede Goesting Craft Beer Festival, want zo heet het. Zoals ik al zei, 20 brouwerijen op het plein. We hebben live muziek, we hebben lekker eten, een goede hap. De grootste uitdaging om alles te komen proeven en ontdekken. Op zaterdag beginnen we om 12 uur 's middags en eindigen we om 10 uur 's avonds. Op zondag beginnen we ook om 12 uur 's middags, eindigen we iets eerder om 8 uur 's avonds. En dan kijken we terug op een hele mooie tweede editie van het Goesting Craft Beer Festival. Op het Craft Beer Festival hebben we 20 brouwerijen te gast. Elke brouwerij brengt 4 tot 6 bieren mee. Dit is een unieke gelegenheid om 100 verschillende bieren te proeven die je normaal niet of nauwelijks in de horeca tegenkomt. En het gaat niet alleen om bierproeven op het festival. We hebben ook heerlijke eetstands en een heel mooi live programma. Zowel zaterdag als zondag kleden bands en DJ's het plein aan met hele mooie muziek. Het Henseniusplein is gewoon vrij toegankelijk tijdens het festival voor iedereen. Maar wil je nu echt meedoen met het festival, dan moet je een proefglas halen. Met dat proefglas, wat je nu online kunt kopen in de voorverkoop of dadelijk op het festival bij de kassa, kun je bij de verschillende brouwerijen
een bier uitzoeken en je glas laten vullen. En vervolgens genieten van hele mooie speciaalbieren. En is de kwestie van proosten, beleven en genieten. Ik zou zeggen proost tot 15 en 16 september. Late Lente is een brutale en pittige tragicomedie over de worsteling tussen wat hoort en wat moet. Tussen het hart en het hoofd, ambitie en affectie. En over wat groeit tussen de oren en tussen de lakens. Met een verleden vol leugens en een toekomst vol plannen is de vraag: hoe red je elkaar en daarna jezelf? Met Ellen Pieters, Guido Spek, Sjoerd Plezier en Julia Herfst. Woensdag 26 september om 7:15 is Late Lente te zien in Schouwburg Venray.